Zes artiesten uit Gelderland met allemaal dezelfde droom. Een hit scoren en doorbreken. Wij volgen ze in hun poging de top te bereiken. If only I could touch the stars. Hij kan ook naar een andere studio gaan waar hij misschien voor de helft het geld plaatje van neemt. Ja, ik wil geen bedragen noemen, maar er gaat echt om heel veel geld gewoon. Dat is echt om heel veel geld. Ik vind wel dat hij een baan moet hebben. Of nou een studie is, een baan is, maakt niet uit. Maar ik bedoel, hier kan hij niet zijn kost nog niet mee verdienen. En we hebben vanmiddag een studiogast. Johan, jij hebt een nieuwe single uitgebracht. Iedereen denkt tegenwoordig dat ze zingen kunnen. Volgens mij zie ik allemaal wel tikkie gespannen kopjes. De winnaar is Rutger! Ik hoop natuurlijk, hij is mijn allereerste echt vriendje. Ja, en je hoopt natuurlijk dat het allereerste keer raak is. Normaal doen we het nooit voor een optreden. Daarna gezellig één wijntje. Maar nu is gewoon, kijk mee, je ziet gewoon een gezellig sfeertje. Dus een paar wijntjes horen nu erbij, toch? Op jullie, proost! Luister, bedoel, je ziet, ik loop ook gewoon boodschappen te doen en het hoort er allemaal bij. Hè? En we moeten allemaal s'avonds eten en smiddags een boterhammetje smeren. Op het ene moment loop je ergens en dan word je door heel veel mensen herkend. En de andere keer dan zie je mensen kijken van, hé, ik zie iets bekends, maar ik kan het niet zo heel gauw plaatsen. De roddelbladen, ja, hier zo. Nou. De story. Nou, zullen we erin staan of niet? Ja, het kan me zo. Maar ja, er valt. Deze week is er weinig te rollen, zeg maar. Barbie staat er wel in. Maar helaas staat er nu niet in, dus ik ga verder met mijn boodschap. Soms is het inderdaad wel van, René, mag ik een handtekening van je? Dat gebeurt ook wel eens een keer, ja. Ah, dat vind ik wel leuk, dat vind ik wel kicken natuurlijk. Hè. Ja, ik vind het wel leuk als ik smiddags loop en mensen zeggen inderdaad van, hé, daar heb je René en dat blauw. Dan ga ik niet uitgebreid, maar verbinden heb ik wel een lach. Ik denk van, wauw, mooi, mensen die weten toch wie ik ben, dus dat ja, is toch komisch. Goedemorgen, ik wil wat gebak hebben. Als je alleen mijn handdingen staat uit te delen, dan denk ik van ja, dat is niet de bedoeling. Want dan ben je onderhand 2 uur gaan shoppen bij de Albert Heijn, zeg maar dan. Dus, kijk, iets meer herkenning. Ja, maar goed, het verschilt van dag tot dag, weet je wel. Wat ik zeg, de ene moment word je heel veel herkend. En de andere moment is het iets minder. Dat was het voor vandaag. Ja. Ja, jij ook bedankt. Ja, gaat lukken zo. Hey, tot volgende keer. Goedjes. Hoi, hoi. Goedenavond. Goedenavond. Hallo. Hallo. Hi. Zo, kom zingen hier vanavond. Gezellig, hè? Ja. Laat eens een plekje zien. D-
dan liever voor deze tafel. Anders dan, ja, dan sta ik een beetje voor die bank hier te zingen. Zo, ga ik eerst even een handje geven. Proficiat, Johan. Gefeliciteerd. We gaan er een feestje van maken vanavond. Ja, dat is wel de bedoeling. Ja. Ja. Je hebt trouwens mooie nummertjes, dat zing je vanavond alleen, of niet? Je hebt het helemaal verdiend. Ja, dat vind ik prachtig, man. Ja? Ja, vind ik grandioos. Ja, leuk te horen, dankjewel. Ik hoor dat heel Nederland al zei. Ik vind het niet. Ja, hè? Ja. Maar ik heb veel geleerd. Ik zou het eventueel ver alleen af kunnen. Dan kom maar gewoon. Ik heb net gezegd dat je komt helpen. Schat, echt waar. Ja. Ja, 13 maanden zijn we bij elkaar. Gelukkig, man. Het is ook best wel moeilijk hoor, als vrouwen zijn of als man zijn natuurlijk, weet je wel, partner van een artiest. Ja, je krijgt altijd aandacht, zeg maar, met optreden en zo. Ja, daar moet je wel tegen kunnen. Nee, dan sta ik hem helemaal in. En dan gaat de microfoon gaat rondzingen. Ik heb me al helemaal krap opgesteld hier. Vandaag zou Rutger zijn nieuwe liefde voorstellen. Ze waren ongeveer 3 maanden samen. Nee, dat is helaas over. Het heeft helaas niet zo heel lang mogen duren, helaas. Maar in één keer een eind aan. Iets wat ik ook totaal niet had verwacht en wat ik totaal niet had aanzien komen. Nee, ja, ze hadden een relatie met iemand anders. En ja, daar kwam ik helaas te laat achter. Je voelt je alleen. Ja, besodemieterd. Heel erg besodemieterd. Ja. Ja. Ik begrijp nu eigenlijk pas heel erg goed wat mensen in de muziek kunnen vinden. Je maakt muziek met een verhaal. En dat is met mijn laatste single, omdat het zo mag zijn, ook overduidelijk de bedoeling geweest. Kunnen bestaan. Al ik zo'n wonder zo ver bij mij vandaan. En als je nu naar dat liedje luistert en je beëindigt nu, of de relatie is nu beëindigd, dan weet je pas wat, ja, wat zo'n liedje voor iemand kan betekenen. Ja, dat kan ik echt heel goed indenken. Omdat het zo moet zijn. Ver van het verleden tijd, het heden met verborgenheid. Dus dat stukje is het. En dat, ja, dat, je verbergt het natuurlijk wel, want je verbergt een hoop verdriet achter mijn gezicht natuurlijk, zoals mensen mij eigenlijk zien. Ze zien me eigenlijk altijd als vrolijke, spontane jongen die een liedje brengt. En terwijl ik eigenlijk ook maar gewoon een persoon ben zoals jij en vele anderen, gelukkig. Lullig dat ik dat zo zeg. Nee, wel eerlijk toch? Ja, maar, ja, ik ben eerlijk, dat weet je. Ja. Maar ik vind het genoeg. Een jaar geleden stond Johan ook de hele avond op een bruiloft te zingen. En toen zei hij het volgende. Dat doe ik al eigenlijk te lang. Daar wil ik er vanaf. Johan wil niet meer avondvullend op een feest zingen, maar voor een half uur worden ingehuurd. Minder zwaar en het verdient nog beter ook. Dat is wel lekker, hè? Dan wil ik veel meer doen dan dit. Klopt, en nou doen we het nog steeds, hè, dit. Ja, dat waren wel leuke plannen. Maar ja, dat is eigenlijk misschien een beetje mislukt. Je doet er alles voor en ja, lukt je niet.
misschien ben ik toch niet goed genoeg of zo. Ik weet het niet. Ja. Je doet altijd je best en de reacties van mensen dan, die zijn altijd wel positief. Van, oh, weer. En je wil blijven zingen, het is je lust en je leven. En als mensen dan toch gaan bellen en ze boeken jou voor een hele avond, dan doe dat toch. Wanneer ik niet optreed, ja, dan, dan ben ik niet te genieten gewoon, joh. Ik wil jou nooit meer kwijt, blijf bij mij voor altijd. Het is eigenlijk het applaus waar je daarvoor krijgt. Dat is het mooiste. Dat geeft me dan voldoening. Ja. Heel goed, heel goed. Onder de sterren van Corfu. Je komt in beeld. En nu wil ik alleen nog dromen. Ik wil zeggen dat ik toch wel terug kan kijken op een, toch een mooi jaar. Ik blijf gewoon doorgaan en ik blijf positief. Er zijn nog wel meer dromen voor volgend jaar, dat wel. Om gewoon een eigen koffie-lunchroom te hebben. Hè? Ik geloof niet, maar ik geloof wel in mezelf. Ja. Kijken toe. Ja. Ik laat je nooit meer gaan. En Tirol. Tirol is ook wel een goeie. Vind ik wel een aardige. Ja? Dat is een keer wat anders. Ja, nou, ik ben er toch trots op. Ik kijk ze vaak. Ja. Allemaal achter elkaar. Oh, ik hoop dat hij doet. Och nee. Ik heb televisie niet aan. Oh, verschrikkelijk. Ik moet de televisie aan. In de harde zee, een teken van sneeuw, val om ons heen. Een prachtig moment, nu je bij me bent. Ja, nou ja, dat is mijn zoon. Morgen. Dag. Ja, moeders. Hoe is het? Ja. Ja? Alles goed? Ja? Nou, mooi zo. Ik heb gebakken meegenomen. Ja, hij was altijd al met muziek bezig, al aan het zingen, boven. Want mijn vader die speelt zelf ook gitaar en keyboard. Dus het eigenlijk wel een beetje van mijn vader meegekregen, de muziekwereld, zeg maar dan. Daar ben ik wel trots op. Ja, natuurlijk. Toen heeft hij een cd'tje laten maken. En de buren hier hadden het gehoord. En die vonden het allemaal ook mooi. Toen heette die nog René de Wit. Toen zong die nog Engelstalig. Moest wel even aan wennen, Le Blanc. Ja, ik vind het wel leuk. Dus kijk om Bosma. Hè. Ja, ik vind het leuk. Lekker jong gewoon. Ja. Nee, René is altijd hetzelfde gebleven. Ja.
Vroeger zat ik in zo'n stoel en dan zat hij altijd op de leuning en had hij om de nek. Kat. Ja, altijd. Ik ben enig kind, mijn moeder is mijn allesie. Vader, moeder, zin, die betekenen alles voor me. Dus ik ben ze dankbaar in ieder geval dat ik zo ver ben gekomen. Zeker. Nou, moeders, tot de volgende keer. Mm. Ik bel wel even alleen, zo. Ja? Ja. Ajus. Betters. Ajus, hè. Doei, jongen. Ajus, doei, doei. Doei, doei. Het is lekker warm, dat is het belangrijkste. Het is zo koud buiten. Ja, het is echt fris. Het is echt fris. Het is gewoon niet lekker. Nee. Oh, dat is goed. Van 8:30 en dan vanaf 8:30 dan zaterdag. Ja, gewoon 1 tot en met 6 en dan 8. Jawel, jawel. Het is toch een... En dan 4, want die sluit aan op deze. Anders klinkt het helemaal voor die meter. Dan doe... Nee, doe dan maar... Het laatste. Nee, ik wil die als laatste doen. Welke? Die. Dat vind ik een veel mooier afsluiter. Ik heb geen zin in mijn laatste. Nee. Daar heb ik echt geen zin in. Nee. Ja, zo'n stom nummer. Goed zo. Ik doe het wel weer. Goed zo, meisje. Dus ik ga 7 nummers zingen. Het zijn allemaal een beetje, ja, gewoon een beetje Nederlandstalige nummers, zeg maar. Echt piratennummers, ja. Noem ze maar op. Ja. Ik hou van jou. Laat mij dat nou even doen, alsjeblieft. Ik hou van jou, liefde van mijn leven. Ik hou van het leven, heel mijn hart. 1000 kussen, ik ben weg voor jou. Een medley van Kurt Kolink. Het liefst zou Peggy haar nieuwe hippe popnummer willen zingen. Maar op een piratenfestival willen ze volks. Als het optreden erom vraagt, dan doe ik dat gewoon. Ik bedoel, je kunt niet altijd willen wat je zelf wil. Dus. Het is leuk om te zingen, maar het is niet echt waar ik me op het moment gewoon het liefst mee bezig hou. Ja, hoe zou ik het zeggen? Heel veel echt piratennummers. Een beetje herkenbaar voor de mensen. Ja. Ja, doe maar. Het is al koud. Houden. Ik hoor de muziek nou wel goed, maar mag iets, eentje denk ik iets zeggen. Peggy, mee! Ja, een hele goede avond, dames en heren. Laten we maar gelijk beginnen. We beginnen lekker rustig aan. Voor alle verliefde stellen onder ons. Ik hou van jou.
bereiken was een eigen stijl. En daar ben ik nog steeds naar op zoek. Maar kom, dat komt wel. Voordat je de ene deur opent, moet de andere eerst dicht. Wie ik echt wil zijn, is Peggy Mays, artiesten. Dus van mijn hobby mijn beroep maken. En ik vind dat ik er nu al aardig op weg ben. Maar ik heb nog een lange weg te gaan. Nou, we gaan met Frans Duits om de tafel. Omdat ik de talentenjacht heb gewonnen omtrent het Waalkadefeest van 2012 natuurlijk. We gaan wat afspraken maken over het Waalkadefeest van 2013, waar ik natuurlijk een duet mag zingen met deze Tielse volksheld. Zo. Hey Frans. Hey, goedemiddag. Hey. Ik had wel een tijdje bezocht. Ja. Hoe is het, jongen? Ja, super. Met jou ook? Mag niet mopperen. Vertel, hoe heb je dat ervaren? Ja, ik heb het natuurlijk als heel gaaf ervaren. Ik had het nooit verwacht. Nooit. Wat die jongens gelijk tegen mij zeiden van joh, hij kwam op en hij pakte gelijk het publiek. En dat deed je als een van de weinigen. Ja, en dat is gewoon belangrijk, dat je mensen pakt en mensen weet vast te houden. Mensen weet te boeien. Dus, nou ja, volgend jaar gaan we los, hè? Ja, daar gaan we los. Ik ken Rutger een beetje. Ja. Ik ken zijn liedjes ook, ja. De laatste single, die vind ik heel lang. Ja. Die is 5 minuten zoveel. Die is 5 minuten zoveel. Die ben ik na 2 minuten ben ik hem al kwijt. Ja. Dan hebben we nu oké, lang genoeg kwijt. Lullig dat ik dat zo zeg. Nee, wel eerlijk toch? Ja, ik ben eerlijk, dat weet je. Ja. Maar Helena, dat vind ik een toppen. Ja. Dat is een goed liedje, daar pak je ook mensen mee in. Jij bent de figuur inderdaad van de vrolijke kosters, liedjes, zeg maar. Ja. En ik denk dat je daar lekker in door moet gaan. Daar ga ik zeker in door, ja, absoluut. Ja, en je voetjes aan de grond houden en hard willen werken. Ja. Ook met veel dieptepunten. Natuurlijk wil je wilt altijd meer. Ja, wij kunnen nog niet van de muziek leven, laten we daar heel eerlijk in zijn. Ik ga werken in een callcenter. Ja, dus dat is wel leuk. Je gaat met praten het geld verdienen, zeg maar. Dat zijn wel fans van ons namen, die blauwe pakjes. Zie? 5 jaar Mulder en Mulder. We gaan weer live wat doen en dat hadden we al eens in de pen. Maar ja, toen papa kwam met het idee, ik ken het liedje niet, maar het is denk ik goed gelukt. Het scheelt weer een paar jaar, hè? Ja, we zijn de Meppel nu, hè? Dus opname voor de Sterrenparade van de Tros. Nu onze nieuwe single, Butterfly.
In alle hitlijsten staat hij in. Heel goed ontvangen bij het publiek. Dus we zijn er heel blij mee. Next. Deze single doet gewoon heel goed. In de lijst heel goed en bij de radio wordt hij heel goed gedraaid. Dus je merkt wel dat het gewoon steeds allemaal groeit en klimt. Samen lachen, samen huilen kon niet stuk. Maar ik nam het niet zo nauw, ging vaak op stap, bleef haar niet trouw. 'S morgens had ik spijt. Zelf ligt bijvoorbeeld een liedje als Bam Bam, ligt mij ja, dan net een fractie beter. Volgens mij goed. Dit moet je zo laten. Ja, maar dat gaat vanzelf. Nee, zo meteen niet meer. Op een terrasje. Dat is wel stoerder. Hè? Veel stoerder zo. Ja, stoer hè. Ja, ik weet wel wat stoer is. Marina, Marina, Marina. Kom dans nog een keertje met mij. Ja, dat, op tv hoeft dat niet altijd, hè? Nee, ja, op tv is het meestal full playback. Maar als het zou moeten, dan zou het me wel lukken, hoor. Goed, dames en heren. Allemaal even zo'n plekje ingenomen. Dan gaan we snel door met onze volgende artiesten. Ik geef de microfoon over. Jullie vragen zelf even een applaus. Ja. Nou, zelf wel een applaus. Op de eerste plaats een hele goede middag. En ik heb het net al gezien, ik heb de sfeer geproefd, maar ik weet één ding, jullie hebben er zin in. Ja. Gaan jullie meedoen met het volgende liedje, onze nieuwe single? En jullie kennen hem denk ik wel, want hij heet Butterfly. En je mag gaan staan, je mag op de tafel staan, je mag alles doen waar je zin in hebt. Wij moeten hier staan. Doe nog één keer dat applaus doen. Was nog in en ik leefde voor de lol. Alles kon en alles mocht, niet zo was de dol. Mijn leven was een feestje, maar opeens zag ik haar staan. Wat was er mooi, ik gaf haar te lezen aan. Ik geloof in mijzelf en ik geloof in mijn vader. En ik geloof ook in ons als act, anders dan had het vanavond niet zo hoeven. En ook ik heb soms wel eens twijfels bij bepaalde dingen dat ik denk, doen we daar goed aan? En maar ja, dat is soms ook een gok die je neemt. En, maar ik heb zeker geloof in wat wij doen, dat dat succesvol kan worden, althans succesvoller als dat het nu al is. Die gaan ook steeds beter. En dan denk ik, ja, als we dit jaar van begin tot eind, dan hebben we dit jaar een hele grote stap gezet. En het jaar stond voor mij wel een beetje op het puntje van balanceren. Van gaan we de goede kant op of blijft het net zitten op dat waar we op zaten? En ik denk dat we wel lekker de goede kant op zijn geslagen en daar kun je nou alleen maar voor borduren. Het publiek dat heeft ons omarmd en die vinden onze liedjes leuk. De fans, we krijgen steeds meer fans. Dus het wordt ook weer tijd voor een fanclub. Je moet ook wel dromen hebben, anders zou je het niks kunnen ondernemen. Dan heb je ook geen doel om naartoe te werken. En als ik dan de droom dit jaar, ja, dan is hij meer dan uitgekomen. Ja. Dus dromen zijn geen bedrog. Ja, dit is ons domeintje. Hier wonen wij samen, Jolan en ik. En ja, dit is ons plekje. Hier gebeurt het allemaal.
Ik heb wat kassen hier. Hier hangt niet zo heel veel in volgens mij. Maar als we hierheen gaan, ja, dan komen we nog meer tegen. Ik denk 150 of zo, totaal. Ik ben nu bezig met een liedje voor Johan. Nu verzin ik even iets hoor, gewoon hoor. Dat is misschien wel heel leuk voor Johan. Van ik hou van jou en ik blijf je trouw. Dat zijn ook niet mijn liedjes, zeg maar dan of zo. Kom weer terug in mijn armen. Dat zou kunnen. Kijk, soms dan heb je een liedje, dan mag het rijmen op elkaar, vind ik wel. Hè. En soms kun je gewoon eigenlijk gewoon zinnen door elkaar heen gooien. Dat is niet voor toepassing dat het doet. Maar jij heen al mijn mooie dromen. Dan denk ik even niet aan morgen. Vergeet al mijn zorgen. Dit schudde nu uit mijn mouw. Ja. En er zijn natuurlijk wel, ik heb natuurlijk wel bepaalde regels. Die wij hebben gebruikt al in andere liedjes. Dromen komt natuurlijk vaak terug. Hè. Liedjes van denk je nog wel aan mij of zo, dat soort dingen. Die kun je natuurlijk wel vaak gebruiken in de andere liedjes, zeg maar dan. Maar dit soort dingen, dit schud ik nu uit de mouw. Ja. Ik heb zoiets van de een wordt brandweerman en de ander wordt piloot. Moet je opleiding volgen, maar ik denk dat de muziek iets is waar je mee gewoon geboren wordt, gewoon een soort gave, zeg maar dan zo. Dankjewel. Dankjewel. Kerel! Gezellig. Dat is goed, jongen. Gefeliciteerd, zeker. Ja, loop mee naar boven, ik heb iets moois. Ga naar boven toe, ja? Veel telefoontjes gehad al voor je verjaardag? Heel veel. Ik had een leuk ideetje en de band had ik eigenlijk al zover klaargemaakt, zeg maar dan of zo. Demo. Ja, hè? Demo, ja, ik begrijp het helemaal. Ja. Gitaartje van de Cats van One Way Wins, hè? Die ken je nog. Ja. De melodielijn. Ik kleed hem later helemaal aan, hè, met arrangement, maar dat weet jij, dat hoeft jou niet uit te leggen. Alleen ik hoor geen melodielijn. Nee, ik kan hem even mee meezingen. Nou, dit is natuurlijk geen studio, hè, maar maak even niet uit, gewoon even proberen. Doet hij het wel? Ik ga er even bij staan, want... Dan zing je van mij wel, hè? Ja, ik ken de melodie nog niet, hè? Nu komt hij. Jij alleen. Ja, super. In al mijn mooie dromen. Wat is er? Zullen deze nog uitkomen? Dat die kant wil ik eigenlijk een beetje opgaan, zeg maar dan, als basis. Is er altijd me zo een vrouw die raakt zwanger en 9 maanden later wordt er een kindje geboren. Nou, dat ontstaat ook eigenlijk met een liedje een soort vergelijkenis. Je begint aan iets wat eigenlijk nog niet bestaat, er zit geen leven in. Ja. En als het dan klaar is, dan zeg ik altijd, ja, is er een nieuw kindje geboren? Want er staat een nieuw product op de markt, zeg maar dan. Dus, Maar er zijn meer plannen. Johan en René willen samen een carnavalshit gaan uitbrengen. Ja, Oostenrijk, hè? Hey, een tekst maken nog, hè? Ja. Dat is ook jammer, hè? Ik zie ons al staan, hè? Ja. Boerenkila, weet je van een bier, drink maar meer, ja. Hey. En dan zo'n sliding en zo en zo. Dan. Beetje Duits, hè? Ja, weet ik veel. Spring. Ja, jij bent en, de danser. En ik swing en drink bier, beweging erbij. Hij gaat weg. Ja. Mooi zingen trouwens. Ja, dat is heel mooi. Hè? Ja. Een beetje van afgeleid. Zijn redelijk aangetrokken en ik kijk terug op een goed jaar. Ik ben tevreden. Het geld wat erin zit, dat kun je gewoon niet binnen een jaar terugverdienen. Dat is onmogelijk. Het is een investering op langere termijn. Ja, ik vind wel dat ik meer verdien. Hoe ver ik in mezelf geloof? Voor 200%. Mooi afsluiten.